Nou. Ja, dat klopt. Het is een klein mannetje, maar oh, hij heeft zo'n grote als een kinderarmpie. Leo. Nou. Leo. Doe rustig aan, doe rustig aan. Nou, kom maar even op schoot zitten, schat. Wel stil zitten. En niet in je broek plassen. Goed, wat staat er in mijn grote boek? Dat is niet zo best hoor. Weet je zeker, zal ik het vertellen of niet? Doe maar Sinterklaas. Weet je het zeker? Ja hoor, kan wel wat hebben. Een van de andere Pieten, die heeft jou gezien ergens. Oh! Dat wordt een crisis, ja dat wordt crisis. Daar komen geen babypieten meer van hoor. Je bent gesignaleerd in een bioscoop voor grote mensen. En dan ging je vast geen Mickey Mouse film kijken. Dat was wel Walt Disney. Het was wel van Walt Disney. Nou, weet het niet hoor. Nou, je bent wel een echte gluurder, staat hier ook. Nou, je moet wel een liedje zingen. Moet wel liggen. Want je rookt nog steeds, hè? Ook. Nou, dan krijg je geen cadeautje. Ja, dat is voor straf. Dan moet je maar stoppen met roken. Ja, je gaat wel zingen, want anders knijp ik je heel hard waar je het niet wil. Je zit nou op mijn schoot, je kan geen kant meer op. Nou, zingen. Probeer het maar zonder muziek. Sinterklaas kapoen. Ja, jullie kunnen natuurlijk allemaal meezingen, hè? Gooi wat in mijn laasje. Dank u Sinterklaasje. Oh, dat was het. Nou, ik hoop dat die film langer was. Nou, ga er maar weer af.